Ja, dat klopt. Vandaag hebben we zoals gewoonlijk de criminaliteitscijfers van vorig jaar gepresenteerd. En dat doen we door middel van de verkeerscijfers, de en dat cijfers vermogensdelicten en geweldsdelicten. Dus dat presenteren we jaarlijks, zodat ook de samenleving van Bonaire weet hoe we ervoor staan, hoeveel zaken wij gedraaid hebben en hoe ver dat allemaal is. Natuurlijk, gedurende de pandemie konden jullie dit niet doen. Ja, dat klopt. Dus onze laatste persconferentie was nu 2 jaar geleden, waarbij we de cijfers hebben gepresenteerd. En we hebben natuurlijk de social distancing en alle regels gerespecteerd terwijl dat gaande was. Vandaar dat we het vorig jaar via mail opgestuurd hebben. Maar het is altijd even fijn om bij elkaar te komen, om met elkaar te spreken. Want uiteindelijk kan de politie doen en laten wat we willen. Maar als het niet bij de pers komt, dan weet de samenleving, dan weet de bevolking van Bonaire niet wat er aan de hand is. Vandaar dat we dan jaarlijks gewoon met de pers bij elkaar komen en dan een momentje nemen om erover te praten, jullie vragen erover te beantwoorden en zo een goed beeld te geven van wat er op Bonaire speelt. Vanuit de basis politiezorg en de verkeersafdeling de verkeerscijfers van het vorige jaar. Het aantal aanrijdingen was, zoals jullie kunnen zien, 673. Dat waren aanrijdingen die gemeld waren bij de politie, waar wij bij zijn geweest. Hiervan waren er helaas 154 met gewonden. Lamentabel hebben we vorig jaar ook 2 dodelijke verkeersongevallen te betreuren gehad. Dat was eentje op 14-9 en eentje aan het einde van het jaar, op 25 december. En we hebben ook een aantal eenzijdige ongevallen. Dat waren er 67 eenzijdige ongevallen tegen een muur, tegen een lantaarnpaal en dat soort zaken. Het aantal bekeuringen, het aantal oproepingsprocessen verbaal, dat waren er 1202. Gemiddeld zeg maar een 25 bekeuringen, 30 bekeuringen per week. En soms is het wat minder, soms is er een grote controle. Dan wordt er met de controle wat meer geschreven, maar gemiddeld zitten we op 25 tot 30 bekeuringen per week. Het aantal meldingen en incidenten met betrekking tot street racen, het fieveren, dat waren er 147. Waarvan dus 140 meldingen van fieveren en 7 echt straatracen. Dat we melden krijgen dat de straat is afgezet. En of dat nou op staties van apps is, op de Kei Corona. We hebben een aantal meldingen ervan gehad. Het waren er 7 vorig jaar. Nou, dan hebben we een grafiekje waarin een terugblik 2019, 2020 en 2021 van het aantal verkeersongevallen. Helaas, tenminste vanaf 2019 tot 2021 een lichte stijging in het aantal, aanrijden. We hebben natuurlijk, dit zijn dus het aantal meldingen waar wij bij geweest zijn. Maar uiteraard hebben we ook nog heel veel zaken die de verzekering zelf afhandelt. Er komt CRS bij en die hebben een aparte administratie. Dat is hierin niet verwerkt en dat wordt dan gewoon onderling geregeld. 2 mensen die tegen elkaar botsen, CRS bellen en die dat dan regelen. Zodra er dan echter alcohol in het spel is, dan komen wij vaak wel te plaatsen. We hebben nu ook het beleid, dus wel goed om dat even te vermelden, dat botsen is blazen. De afgelopen jaar hebben we een aantal dingen op gang gezet waarvan het goed is om die te delen. Want naast deze cijfers hebben heel veel collega's door die veranderende criminaliteit en die eisen die gesteld worden door onder het Openbaar Ministerie, maar ook door wetten, heel veel opleidingen te volgen. We hebben mensen een basisopleiding laten volgen, we hebben MBO 4 net afgerond, de barrio's hebben een opleiding afgerond, we hebben opleiding gedaan voor witwassen, te veel om op te noemen. Binnen de recherche zijn heel veel speciale opleidingen geweest. Dus we willen onze mensen ook meenemen dat ze in de toekomst mee kunnen kijken op een goede manier, met vakkennis. Ja, als je je informatieorganisatie goed op orde hebt, kun je ook beter en effectiever criminaliteit opsporen. Dat doen we onder andere met Interpol. We gaan nog steeds meer contracten afsluiten met grote FCI-net zijn we mee bezig. Dat is van de FIU. Er zijn een aantal partners die willen we binnenhalen om zodoende op een eigen manier goed informatie te hebben. We hebben 2 nieuwe collega's aangetrokken die niet bij de politie vandaan komen. Geen politieachtergrond hebben, maar wel hoog opgeleid zijn. Eentje uit het programma Top Point Bonaire. En we gaan gewoon kijken of we deze informatieorganisatie kunnen verbeteren. Want als de informatie goed is, dan is de rest ook goed. We hebben een gegevensbeheerder aangesteld die alle gegevens nog eens een keer goed napluist. Dat als je de presentatie doet, dat je ook de juiste cijfers hebt, want dat is belangrijk. En ik beloof u dat we binnen 2 weken
als u daar tijd voor heeft, een speciale bijeenkomst organiseren met het digiteam, digitale criminaliteitsteam en het cyberteam. Die zijn in april vorig jaar gestart en die zijn uiterst succesvol. Ze hebben prachtige zaken gedraaid. Er is één iemand uit Nederland aangetrokken voor deze twee. Daarnaast zijn allemaal lokale collega's omheen en die werken perfect. Bonaire is een speelpunt ook in de internationale criminaliteit. Waarom? Omdat heel veel mensen via dit gelijk in Nederland komen. En als ze hier langskomen, dan zit je natuurlijk in het Nederlands Koninkrijk. En dat betekent dat we extra zorg voor moeten hebben. We hebben ook een afdeling financiële economische criminaliteit opgericht. Waarom? Omdat we toch wel zien dat er veel verdachte transacties zijn. De RVU meldt dat ons. Tot een paar jaar geleden hadden we gewoon niet echt voldoende capaciteit om daar wat aan te doen. Dat blijft nog moeilijk, want we zijn geen groot korps. En we zullen eens gevuldig om moeten gaan met de capaciteit. Maar we gaan het wel beter bezien. En mensen die nu op een bepaalde manier bezig zijn met witwassen, lopen nu meer risico dat we ze op het spoor komen en dat ze eventueel hun vermogen kwijtraken. Dus het KPCN, afsluitend, heeft een aantal bewegingen in gang gezet die naast de klassieke criminaliteit ook het korps verder moeten brengen in de volgende jaren. Waarbij we ook een stuk specialisme proberen te organiseren lokaal, zodat we niet te veel afhankelijk worden van de andere landen of andere partners.